Beste meesken, hartelijk welkom bij dit prachtige skip dat je leidt. Fijn dat je hem er al je binnen. Joet neem ik je mee op een reis tot de tijd. Een verhaal over een skip dat een heel soort mooi maken heeft. Dit is het verhaal van vrouw Jantje. Een skip met een ziel, een skiertnis en een toekomst. Toch de inzet van 5 Mali staat ze hier steen. Het is een heel bijzonder verhaal over de leefde van traditie en de kracht van gearworking. Wij zijn een scootje aan het verbouwen. Een scootje wat eigenlijk oudskreun is. En die hebben wij toch nog redden gekend. En ja, hij was eigenlijk al oudbord in de gracht van Amsterdam. En hij had er nooit nog een zoon achter hier in Bolvertlijn te verrotsen. En toen dachten wij van nou, wij zijn wel eens spieken gek om dit project beter te pakken. Ik ga eerst zo dacht van, kan we net beter wat knapjes op schadel, maar ja, uiteindelijk had er mijn oor halen. Nou, dan ben we er maar om beginnen. Wat een wraak. Ja. Ja. Ik dacht, wat hebben we nou weer? Daar ben je net volle meer van hoor. Het is net even, dat is thuis, nou, 4.000 euro en het is klaar. Dat zei ze het net. Ja, ik ben hier bezig nou. Ja, wat een klus. Nou, een beetje weer. Dit dus 1 keer in je leven en dan wist je wel klaar mee. Ik vind Sion ik mooi, maar ik vind om zoeks op te bouwen, dat vind ik wel heel mooi eigenlijk. Oh, stiekem het feest vind ik het mooiste. Laten we hem wat scootjes zien. Wat vind ik? Nee. Hoe is het gaan die laatste paar maanden? Ja, op zich wel iets rustiger. Want toen er in het bed lag, nou ben we klaar. Maar toch nog elke jongen weer even dit, even dat. Die zwundelijn bij mij in het hok en dan toch weer even de MB. Ja, dus een blues bezig. Je bent nog heel tijd vreun. Ja, zeker. Ja? Ja, het zeker. is al je slagen? Ja, wees, nou, hij laat hier, hij laat er mooi bij. En, kijk maar door de handen, ja. Eindelijk klaar en ja, dan ben je bij een hoofdstuk verder. En dan kunnen we zielen straks, uit het zielenreus. En op naar de feesten, hè? Ja, zeker. Feest is het belangrijkste. Dat zielen is bij, zeg ik. Ja. Ja. Dat is wel leuk, hè? Ja. Feesten. Gies toch jongen? Nee, dat bent maar net. Dan draagt hij erin voet. Maar hoe is het nou met die? Ja, best. Ik ben blij dat er klaar is. Ja. Dus die best nog even die in de laatste maanden. Ja, we hartstikke best die. Emotioneel. En nou, wat er wat moois. Trots? Heel trots. Op een man, ik, op een hulp, op iedereen, op een steun. Op een sponsor, een club van 100 leden. Iedereen die had geholpen me. Ik mag in Natura betalen. En ja, echt geweldig. Jilles Willem Joop, Hidde en Franke. Tegen Lokweeske en ik wil graag een groot applaus voor deze vreugde ploeg. We gaan naar oer de doop als het belangrijke en officiële moment. De fles doet Theo. Theo is er vanaf het begin bij. En die vindt het zo machtig mooi. Die wie elke week eigenlijk en door de week ik altijd even te zien. Van nou dat we hem eigenlijk ophellen uit Bolzwart. En daarom doet hij de doop. Samen met je vrouw. Nou, we wensen de schip en de bemanning een behouden vaart. Hey! Hey! Ja, dat is een heel eer natuurlijk. Je bent een fan van het eerste oeren? Nou, we spreken. Ik denk, wij zijn die mannen nog begonnen, niet begin. Ja? Jezus Christus. Ja, niks. Alleen de kap en kont om elkaar. En alles naai. Ja, begin het maar zo, man. Nou, man, dankjewel. Succes, Jan. Ja, dank je. Hoe is dit voor jou? Als Hyde? Ja, dat is geweldig, hè? Ja? Ja, dat is super. Heeft u wat volgen, wat de man... Ja, zeker. En ja, ik regel er wel in bij, short ik natuurlijk. Ik heb het zelf in het begin net vol aan dienst, maar de laatste weekend ben ik aardig bezig geweest. Ja, nog even een ja. Wie je nedig? Nou, nee, ja, Harlegstaal, ja.
Maar wel mooi, hè? Joekert er dan ik weer. Nou, ik heb zelf een hele oren mooie boot dat ik wel zielig heb. Dus de jonge generatie, hè? Ik heb me dan skofgehekken door gaan leren. Want ik heb zelf ook nog mooi skofgesield. Ik was niet zo 24 jaar heb ik bij de IFK ziel. En toen die werden toen 18 en die zei ja, die kennen het. En ik wat hele mooi ervan, een heel deel van mijn vrienden, maar die bij mij bemanning weer een derde band van, die ziel hier nog wel mooi. Dus ja, mooi kent hem. Na je week voor het eerst zielen. Ja. Potje en dikke man. Spannend. Ja hè? Ja, zeker. Nee, maar ik denk dat dat wel even een mooi momentje is. Helemaal zwemmen? Of? Oh, weet ik het. Draait geen wel om, nou. Nee, joh. Ja, dat moeten we net aan, hè? Nee. We zijn het toch? Ja, niet gebeuren. Machtig dit nou? Ja, hè? Ja, dit is geweldig. Ja, echt. Echt fantastisch. Is dat zenuwen of hoe gaat het op zo'n eerste tocht? Nou, meer dat, om alles nog een beetje voor te krijgen. Daar heb ik meer zenuwen van dan het zielen zelf. Ja? Ja, maar nou stiert alles er dan. Dat is lekker nou heerlijk. Dit is echt geweldig. Weet het? Ja, goed. Wat vies ervan? Ja, ik vind het wel mooi. Ja. Piekenvel. Nee, maar we eerst een keer een wedstrijd winnen dan. Dat is het wel. Ja, nou, daar gaat het om. No? Ja, prachtig. Ja, nou, uiteindelijk veel is het wel mooi. Ja. Piekenvel en emotie nou? Of, Het is wel mooi. Ja, het is wel mooi. Het is alweer gewoon. Ja, nou ja, nee, het is net het piekenvel heeft of zo. Ik denk dat jij er heeft, nou als het een eerste prijsje of iets heeft bijvoorbeeld. Nou, die orenman die allemaal zwier emotioneel. Doe ik? Ik denk lekker vol zo'n. Ik net. Nee. Nee, je staat nuchter als wat. Ja, het is gewoon hartstikke mooi. Ja, maar als je dat scootje waar komt en dan wat er nou vaart. Ja, dat is prachtig. Nou, heel die man de hele tijd in de loodzang, maar wat vind je er nou dan van? Ja, ik vond het prachtig. Ja? Ja, geweldig zet die jongens toen ik aan geweest ben. Ik denk hier 4 dagen in de week en elke sneur. Die jongens hebben gewoon een gigantisch soort goed wil kweekt en ja, ik heb er dik respect voor. Samen met mijn broer heb ik aan de stralerij. Ja. Nou, daar hebben we beiden hartstikke van genoten. Super. Toch bijzonder Dat er nou zulke jonge lui binnen die dat zelf pakken kennen. Ja. Nou ja, en na een jongen toch hier weer, dik jongen toch hier weer onder zeil. Dat is toch fantastisch. Vooral mijn oren gaan we zielen, nou, dat kan je een beetje meten. Dus ik kan zelf wat verhoren en dan kan je zien wat de oren duggen en hoe het bij ze bloest of ze inhelst. Dus dat is vooral mijn oren, net alleen, want alleen is het altijd hut. Ja, draaien! Ik zag dat er vaker wat mooi bij is, maar deze jongens hier. Wat krijgt wat de jaren van de skipper nou? Ja, maar ja, je bent ijzer al je grut aandeel houden, toch? Dus ken je nog wel wat zeggen? Maar op het skutje ben ik bemanning, nou. Oh, okay. De marineschipper. Oh, dat hoor. Ja. Hoe doet de bemanning het? Ja, Hij goed. is een beetje in de hand. Ja, en dan was krijg je 5 slagen. Ja, je bent wel streng, hè? Ja, heel streng. Ja. Hoe zit het daar de 4 eruit? Ja, dan komen we straks de zaal naar beneden en ontberen, want we sliet het zeil te vallen, nou, met het al lang zillen. Dat is zonde wezen. Nee, dat moeten we niet zijn, nou. Nee, dus dat was dan weer aan het bier eigenlijk. Ja, het lauwste wel mooi waafel, nou.